precies a camarades, precies a miljoenen. Dat gent dat maar soms content met Peter buur ze jouwen. Ja. Ze blijven passeert quoi. Ja. Maar meestal gaan het de zegels bij rug en zo. Als je zo allemaal bij hebt geworden, dan moet je shoppen bij me. Als je bij de school of zo, dat we juist gewoon zo. Dan de zegels. Ik las een certificaat, a 3 de bloorden, 3 met mijn zout, om meer dan niet wat de goed. Pas 3 blos. Bon, Valère gaan daar, hè. Ja, dat was honger. Ik blijf aan Terkan, passé de Trivamis, ik ben in Marok. Mee me zei de Perwassa de Wahoeze, ik ben in Marrakesh. Ik leg me aan avion, ik leg me weg aan de jongen die conduit nu. En we doen een avion. Observaat me passedeno. Observaat. En hoe man dan maar die snevel, ben we weer met een euro de Noorse papelje net de Sina. En droja de la varedin, me la maar ik beschikbaar den bij Gorsa remplaçando, beschikbaar me la verdade in piu hier vast. Met de point dan moet in de 6 idea quoi. Oh la ding. Goeie je dro ben Trivami sama. Me ding dro. Me dan moest je van soms doen dat dan la ding. Met makera laat uit de boer modal la even la real a zo civilet quoi. Pam schrijven de guerre. Plisuradin, waar zo door la ding. Mokke de onder de kanalen lato. Stimulado mandan mal en tu gaat ja dat zo is het ook niet meer. Nu te kwetsen op. Zet u dat goed hè, maar wat je van kies hier zei wil ik me niet al quoi. Bon, ik dan nu degens wat Griek mis mij blaas man door de guerre. Die mensen triamis dat goed quoi misschien weer gaan ter kan. Met pese jongen gaan misschien weer hier. Meia de glas două gaan ter kan. Je begalve dat van den droom in l'Algérie. Da Puente o treu neves ric. Zo. Was jullie je klant? Waar mam ja deze wordt tegen van meganet. Dat bij Poons puntus dat doe ik bij en doe ik de maanden droog. Was dat eu agabara diesel, gaman diesel, hablamos de intención, we blijven scharen set. Al Brazil 14-18 en de gradie, agendoa, bij werden maar partout, à de hoede, pauwees u Brazil, en Turquie, nog eens om mesa, c'est u remma, jonka, je kasse dan Turquie, fin 1918, ageno in de pakke der paludisme. Pendant hele crise, ik leef tegen de wele toe precies. Bon. De hoede nog hè, is er maar de wal gaan trouwen bij Nathan. A regoza de jongen maar niet weer samen, ze juist dat puntje gisteren wel puntje quoi. A je zei maar dan pen dat me doen, gaan hem doen. Gisteren nog hè, of spelen quoi. A je meer ik blijf eens aan ter kant en commence à landarne bij een assurance. Administrateur, nee? Ja, je weet een taan de Puente. De Puente dou een taan naar een accident. Die spartie onder Puente hoors. Het hoede, Pemperoir, het hoede van assemblées, en mij dat eigenlijk een dictatuur, je rein naar de hoede kwam. En je zoon. Bon, blijven nou aan ter kan, ja, en bij ons in municipal. Gewoon bij die kerk. Als je mee maar para me que me arriba regado que me de flas a grava de vasos met vasos e que dusas me sta vidaral a celu ral mestra e leo nama beheve Maria Guina Maria Trau a legumes magazenu e litra guine blos per carat a modal en bij un trio heve die ba ik disse wat mot quoi met tam levet a entrei in de golf e bejuja brema er morgen gradie
Again, no habe Juaría was right dingetjes met leiden. Maar hij doet een boer daar point zeker. Bon, aan die bank, als we gaan bekijken met elkaar, is je man dan niet dan leven, daar zijn we het maar. Ik moet aan zeggen, zo mag maar beponen bit. Met de hoeden mag je daar gaan, daar kan maar binnen bars. Bon, die is na bas daar hier zie je. Zet u, pauw daar boot, bij er maar binnen. Agarea, agasia se boot, pauw we lachen mag, we gaan wel hebben nog een met mij mag je Dougro, pimog loget, e bien na pris. Andava a maquere rubarenti, e boba ne trabe da vide da niente son. A curandere de handoudu. E we nemen da finalmente we que dar han met na Robert Douglas, o drebbe strappen. Drebbe strappen. Car Belmagis me besluit mij, pa wij zeggen Israël, e pas met ik zei tegen de gang. A regen we zullen niet comprendre que a celui maar zijn val wat hij mag, celui je geven. A tamne zapa zijn val en trouw mee even. A met entretan wanneer die ik excuseer me landarne e wieder sector en hier barres vernugen ko. Groupama. Ja. Administrateur. Administrateur Groupama, hier barres vernugen. Met meer hier door een reunion nu. Nou werd bod dat ego, ik zei persoonlijk. Agala waren dan dood, dus me zei die meid, Tolideves, papi ze re, rooi dan nalgos, dat reek, dat notto. Papi gobar mais per hier, aan tractorien van dangerus. Papi geleier bern de hanoos. Araba de mundarula, dat net tu pedigile. Me roeken te jumat. Mais me da hoede de daar rouge free. Il conduit une auto hier. Il conduit une auto hier. Bon, entretant, ik blijf 6 tegen teruggen. Ik moet weten dat met bien de wordt havoishu. Wie da Honsai, wie mon da Honsai. Ja, zet u, met denk me sprezen, maar pakken die entretant. Blomo da Boussoun. Bloqueet, niet pote kastel, a pote guite vede, der syndica, a io partire l'autre, io partire da Monte Castel, io partire da Diantario, non trovo bij patrollers, en niet ja, dat ze willen suppreffen, dan had er los. Ah ja. Met numero auto, ja, geen meer. Tu peux mettre un bispris sur les patrollers? A deze horen we herwassen. Kolle tu het rajugerin. Met aan de menu de la vara del subprefet, Peter Prefet, maar que era todos en elección de jude, da medag dan begreat, lui aveva la listen. A roja yo député de Ponce et place Le Long, a yo ministre PTT, a roja yo deux ne agre pas de casa Giscard, o que me pelle, c'est tu m'en bedro dare. Met entretant die blaves una na triugen e mo ki niget e ba hentikeer laka de notocar da rama sarugale da skulju. A deux de forpesadam der gonga ko va hamaradet ba hentikeer lo de huto yo koso hi verzut. Halwa era peta hwaliga dimma peta hwaliga ni yoma. Immer zo de dan maar dat kies nevens lato. Met Paul Antalio, al perceptor. Allora, din in de joie bij vodadek en niet de waarde perslui. Klasker modalta. Maar precies misschien dus dat we gaan. Zet u in mijn klasket, ben me graag kamaren dan samen zijn in. Agrea de Ganikipa. Bij de school wil het. De school afredet. Want je reguntan. Peguir. Je deed me geen loja.
Skolen met maar meer dan hoetie. En dan weet ik je handen, maar dan zeg ik niet, dan kom je zelf in school zijn. Alleen, maar alleen met mijn stuurs naar Vugale. Niet boven aan kolen, alleen met staan we naar Vugale, bij staat bij aan de school. Ja, laat ik een dag droog. Met tijdenschooljaar verloren, en schoolij je. En tegenwoordig bij Leon, ergens droog naar waar die kind, bij ons weg willen de schoolij, bij Leon allemaal. Daar ging dan nog gekend nu, die waren meer schoolij, niet door. Ik heb direct van het meest van de goud. Maar weet u, een jongen is er nog in die pit, en hij zoekt het. Maar toen zei ik, hallo, ik. Zet u maar lawaar dan. En meel en dan. En beschon lekker toe en duur en dan. Gewoon naar Ruus. En bij hem met de auto. Aha. Ik hoorde dat er alle dingen gaan gaan over na. Maar gaan over na en dan hebben we ook een blaas. En moet ik lawaar dan met straat. Dan is mooi. Ik goeie non forse da ober betamen mise subventie, je weet. Bon. Pa mo greda al vodat ik vrasco. Pa mo lavaret, bon a niveau de stuur erg, also unen, also in Vugale schoolheid. Louis Cadieu. E pluorn. Daar Ponce. Het gergalek zo mooi in de landahe. Met secterror. Men bestaat peguiro leidde operatie, maar leidde op naam de gouda ziekhoer, die gaat een departement, aan trouw ballet. En to kenta, en essa kenta jo creat in miskenwer. Aan neile jo partij den dro, da goede nieuws. Agus bij de kan de ugen wie alle bij hen elkaar. En daar is op pad en nabels aan terkan. Met bremma aan de saas, aan trouw que de braas non que kera walach. Agar merhe dat doe, dat is ko die lebrau, dat is op Vugale school. Lach toe. Zet u aan meer ja, dat telefoon in de Davis Hanoos, maar Louis, dat elkaar zo baro. Agar nanter de han duut, a je doe waar aan meers. A je tu dat je doe waar aan meers en je la boel de keer. Zet je la ware deel, goeie en zo doe waar aan meers, a volontes wat. Met goede weer, poisson waar aan meers het pleeg terug, a je goeie ne aan terug keet, a subvention niet gekregen jochie. Ja, wat is je taal gewoon. Deu men hoda goziel da han alcool. Pawa hiva a muur. Nous on de seite trugen mate pigment. Bembes abri da mintin. Non, da gomas non. Non. Per se sgarbricoli io compagnia che trena mesegien qua pa vede vicenuco. Petaman gude reunionu. Gude boda degu qua. Kat amma ma che armeria jo bian. Pa me hortos pa we hebben hortos en noor. En we hebben het die van schommel vast. Maar dat is ook wel. Dat hoede. Als scrivania armeria tegen ons taliri, en ons selja io tegen nal. Zegt u, bon, ik ben gemaakt. Ik weet met je den jalous weet, dan noemen we de gente tegen de wind hoede ko. Maar ik is wat kon. Aan die vloer, maar een braas ding. A gravarin, met lui perage soms dat la busa der burg perag pa bezevet manne deske derrière. Dan me nee. Pa veslo en trein en dan ik der is daar neer sale. Dan Henke Bembes met straai goeien. Ager ne vallen trouw natan je nul. Vallen trouw. Zet u emotion zet. Maar wel ik daar medicine maar emotion zet. Soms zet u in de laware ding, agendoa, maar makkeren zijn mege mero die de Davis laat da wanda willen en nou toe kleers in montroles. Ag jo ennes wa medicine braas pen en hospital daar Ponce. Ag ennes jo beskleer ganeen, blij zeite gatenugen hoa, meson lui da reidit esperal. Maar laat is guin waar ennes, da galuna alamo. A da figu de Rus.
Russo. Men man dit dat zo is. Met en l'uso ma che me retro i falle. Ma come se ma niet bien. Wien wil het buiten. Maar dus zo met dat fumie. Ma la che a sigaretta in da ude a remma gusto non en droga di hasta dale. Het u en morada reek o en no lo rega di me. Ja, regla din. Te verbande benaglia. Ten we me so me gisse. Met 9 jaar vallen trouwja. Nu was dat ude. Zet u blaves nou tegen triugen. E mo gulene monde vi pavas. Age mo. De kliniek. Ben andala. Ponenga vedeno wa che calza du senza du non alcol tu non puren do menang no ven. Met den bedam zave e do as bosun. Una Johanna wesen Johanna und hunjantan. Deze begoor allemaal ne. O jala blijven zo toen je daar de la kamikani in drola. Dik is ook op calza de senugise. Me deglo was er ook. Yo ve que se nenu deges din de vipavas. Greke que vival da que fisha se nena a guangava daga de visach. Da hulen dianen. Lui te gas no hanun de vipavas. Arre ondas que hon kas hanun. Ja, dan me gas no hanun. Met jamais aan de dit on de schuur deglo was goed en mi vis herde. Non che schuur na vis en ko ben tulse. Maar me gisse wa. En affaire rien nul. Bon. Il non dit te zigen. Jean Cardron. Aio il directeur adjoint, ma che è bij l'anderne. E mo la den, meer dan een van die maran me sta, va fla samen nu zo'n keer. Jean je hamar. Met ma fiche zo nena. Ja, met haar. Grande menage lui, arabe di sommerza. Kan ma sommerza la si fallo. Me sicuro hanudla. Dai, io spunto se leve. Al huren we hier bij een ladinje, tijdens de vending. Ladin, quella di sommerza sta, quella. Ja, maar tegen ja, maar vind bo. Zet u vraiment aan die kent dat je willen handen bij wie paas was aan Cardron. Meester heen, mees. Als reken heb u alle, als je het dan zuur die het goed heeft, als je zo'n. Deut bestaat het dan, deut. Aber da in das Courage der Hand noch. Ja, gostos. Unan de haar portret. Por la que no voting. Hala valedin. Ahí son dalla de Galec. C'est formidable, papa, ce que tu fais là. Spoed je WhatsApp, per me gewoon. Putain. Mais mon bébé, c'est là, va plus aller. Allora, on dit c'est non che so me ne però se Davis. Da kon so met deze me dis in lading. Voor hoors, ik moest gewoon go le hanu lading bij het bureau. Maar bome, Peter Neves. Maar hoe dan go le zijn. Met in dokter go le hanu ne me dava had ha meeting. Maar lading me moest fichen se ne nos. Da ge moest. Wissen wir, wo ist da der Friedagent? Ja. Ja, tersi van luaga. Ja. Même fiches. Gotos. Ah. Même fiches se nenu ladin. La vara dus din ladin un trau ja falla bij haar omhoog. Hoe er ook zijn vallen, ja, zijn ze kan dragen. Maar ladin, er regelt er gaan om mij doen alleen. Met telefoon ding ladin.
Telefoon die daar zijn de zon. Bembes markeres. Losket er om de geer. Ik ga net eviteren zien. Losket er om de geer. Mag je gerne met Nout Davis. Eerst bij Nout Davis. Doe dat geer. Maar daar gaan we toen nu dat weer per hand passeert en ik guus een kikeen. Al huren. Als je een gave dag daar hier. Alle me immer zo daar je vendi mee daar. Voor mij nou, zit u maar laat daar zes achter. Fijn voor ik ken ik rond. En huren we. En nog een beetje samen zijn we juist. Maar in een party daar reed was Sikure Hanum. Karbeha zo tu de Sikure Hanum. Dat kwam lohet. Dat ik bepoon bij samen gaat een alcohol. Maar daar reed dat trues. Daar reed even. Als je doet de Sikure Hanum met me staat. Dat je tel je Hanum en duwen maar heel dat ik kwam. Zet u. Dat is Louis. Mais je dois d'avoir des handles, mais goudou je plais au passé de la dingue, mais rabadam en mervi. Rabadam, goudou je lui, zo de skipal, zo een vlaas, zo la kade, dus que mede dat het worden dat zo, ja dan nee. Maar dan arrêt dus iets om handen nemen de hotel. Hun benaren zo en dus iets om was. Ayer we zijn bij Concarlo in Malabar en Drahe poner in Jobar was aan presegen. Agan tele aan Noord Frans en de Lavaren en daar is wel erg. La que was Noord Frans braas huurde intelligent. Van de Lavaren ding, o is om de hoezing. Man die ze bij Lavaren ding, te precies om de zon. Die gedeven dat? Ja, Guerrero. Pas que gada buisson e pagule di un effet de fall var o yehet var o labour var een labour zo ja even juist nou doe ja buisson un effet de fall var labour quoi ja die zaad maar keer et we hen alliés en mesquier quoi met Jean Cadron de la Valedine ma somme sa sala Jean gadar pesmo hen Robert Bremma. Nu zal ik in touw liggen. Carmodal, maar. Ben maar aan daar een occupatie die dan daar. Iemand mag gewoon een persoon qua privado mag een persoon qua. Ben maar comprende die. Maar we hebben soms de zaad even. Maar soms is dat kussen. Ik is er beschikbaar, niet 2 keer meer. Niet 2 keer meer. Kijk, als we zullen maar geven, toen dan doe dat bellen dat oost oor. Kijk, we beschikbaar voor soms dat. Lood hoor je niet moet Peter zo'n gaven genees. Men gaven dat ze weer een reunie dan ga je kui met de lapin. Ook als men met me van hoe hello. Als je meus ja, klas geen die gares ko. Dat deed het ko. Met Bremma bomba. We kent dat hoe maar meer daar wordt dat ga je landerne we worden we zijn mis landerne we zal bij het sambriek. Puur de departement de assemblées. Als Jean Cadron en doine maranget je bij hem hissen dan daul. Als Jean de la Valle de serviceres die gasi tal Jean même trainer daar bij landerne. Als we meer dat zien. Die assita vous allez dure vous allez jutri. Mais even even la hunta. Ager modal mi seket credit. Die ageral. Mis de hoede aan barret. Mis de hoede in mijn verdoer. Apenas pues comprendet evare a yo a echlevet. Me dicen non la di mai yo vejo per la reunión bij Castel agaje ma de juntules a gobernador de Arbuesun a galavare Arbuesun a zo a vis se tu me la varedien
En nou toen Richard la ner gaan zo bij Montreux zijn e pen a re zo a re ja wie dat wesun. Agendes me la varnea a la me wer nevet. Men nun ke bij de school la ner goeie zo bij de douwe school la ner peis ben ouders ben nie hoezag. Agenda jo bij kastel agema. De hoede zien dan het portret de lavare Pepini in de straat de Jesus. Is dat verkeerd? Ja. Gleve deel. C'est même la lavare bien. Mais la ner zo habitude dan avere tu clan la ner. Tu le gai poisson. Ma la varandeu in clan. La varandeu monda gaur bedissin. Ma te se la win hanon. Ma la varandeu is vis fal hovarneu. Buren in casa qui de Antia. Penamos is her de wereld a reglan. Ali es per reg per vugale a ulenne di ganes monco. A un mond en tumenac eran que gut me sta penamos e passe cunco. Car edes que de guise ma que eres mestre la bon, penamos in ma per la menage rion petam a bris le brasa zo penamos ma cunco. Men monco. Araba di surtout mijn gaves la vale o reg la din don. Che mudes. Dan ben entam kelu de Almeria, me la bur marea de Almeria partuda. Mes bentam kelu petam na vugale mate dos galve hanu. Ben na gera na bel modal ko. Andien de me van que me giral me led million en dobraga visu besta. Ja, mate ja. Ben a fin tam kom sam hem zoko. C'est du bon. Et qui niges der. Ma case donde avere penao se passe va non ni kim ni ko e va no strola ni ko ja. A vissuto che met la varamos be di mai una na jo per una neve se torna ja tau ni gischen aga wasa da person ma ga gofes teso di mese per vugale peurs petaleon ai moladian Bremma la ner pa una neve se ton me haluhanu la ner da la disho me guerre. Car an ni a deux var bego i drit. Hem hun de plea teur piovo. Me la vare de wie tenave zemma tenave zennon enne se sal so camara dit, ma enne se juie sal. Aga so se brema la deu poneme don la blasen per minu da ma commenço a vodadek a me per una managia lo che hanno la blasen e dui che da una da di gol da mona che hanno la blasen da di no dit a ganda ha spuntus brema wa andra la basia da ponse Vili Bayoa Croix d'Or, chaîne de l'amitié pour Gunven, alcoolique anonyme, Pepini a had un trure sa, e ha reso hober politica e tiven niva revelaco. Se tu même la da dishar, e mom che marlanen, tu la neno mom clasca mesta tra, se tu brema e ma quelle Philippe e ma quella scendo l'amitié ma che mi contagli che le raccogliano io a chi niga deu don dobar revolare da avere Richard Montrulesco se tu ma chi niga deu belma ermar zarmis e vi rumat se tu Peter Marzamis peco abbiamo lavato Pepini a Ia. Da lavare pegando una ruga real. Buesun, men dene ben a Ia da lavare du dumma ad altro null. Andai io esci. Andai da ude so a Iamatco, car discutemi di meglio mega mi liba e pluscat ni da ude
en det was zo los. Maar we hebben ja meer bij de nozu deel. Meer waren deel en is zo. En bij de kurnen pen is zo bij linden en besguelet. Zo een tamme de sector ja. C'est tu zijn de willen niet quoi. Que droit van de willen bestaan met alcohol. Bon. Rien qui aurait rien l'idée. Rien qui aurait rien l'idée. Benauws, pa veze ve re, vez ket a oa ar jambez, quoi. Non. Nizou meo, quoi. Là, pikkus besluit dat regelen, maar dan wist hij weg helemaal. Ja, met pikkus is het nee. Per slot of vies aan het beginnen. Agenda, joh, dus bij de waarde met het rol, een negaïef. Maar ze is dat ze in Canada en gaan orgeer. Nu is zuur soort werken. Met helles gortos en deze van lerg. Maar we zeggen dat volumen kwijt. Dan enten en tammetje. Nu is het wel ja. Kan mij laten touw. Dat er maar hij wist het pakken er maar spunten. Dat er voet. Hij wist het pakken er maar spunten. Koepen dat eens? Ja, redireo, ja. Ja. Die dit me mestra, kau Juan da Jamaza? Neltro, comprendere-moi le schenta qua. Comprendere-moi le schenta, pa ma guadagno van Monaco. Da hude fos penaus, armab da hude schomerger, do en mestale da no gemir natan ni kisen hij ferm. Mestale met penne vette ennes. Allemaal riese staal. Maar de sommen trouwens al, je wordt blammer deel. Met Arvugaleal, alleen me staat nog passé door de goede pak dat ik leer maar, want passé die al rocker door de tribune, laat me naar mij. Met Arvugaleal me staat a wie, penaus en door sicure hand. Zet u de goede bij mij daar, pa me sloske dat leven qua. Appena ganei me lood, appena gada rei om dau, appena sambes lood. Araldo dal hekun qua. Age dus. Dus laval ma da Pierrot ma de sommen de tale galvom enom at e mi se dal un team en duar mi se gedal. Ma in somme de bon Die is in Zizoba da Busun, wie da Hof Santerre. Enkres matehe ve e juezi pe krena pa veske de buesuna wala pa commença reva pa commença com wasada eva no eu commença krena carnaval de ve guachal una na re salta en eso va da ruta pa se bandikenta de hermintin agare ma de re bandikenta de hude extra me una na gauda loch ja an ne Chamaza also die is blam da he Chamaza also die so da lo di da lodal Dar merhe da gente tot. Ar merhe da Chamaza, ar merhe da so considere die is er mamu. Was a gaif is laat, en dat is speciaal lanta. Was a gaif, la vadin che dit, de habita ves, peta ves laat jere ven. Car große controle laat jere ven. A da hude, Chamaza, maar die zo hij die hier, dat hoe donder modade ik me stra. Met members bij de secretaris van de jaarlos, had dus bij, me garse wie ze beda helio, met de dossier door que daar bezoek, a cosada hier. Maar unes dus merit, 3 graden, unes wegen nemen gewoon een schoolje, ik zie Arvugale me ha fast deum. Ayo me mesaju que de rei. A pavele servanden bugale. Fast die rasa die de fast die. E juies do stu tema tibiua o buesun. Car paveano de buesun. Arvugale le mo buesun de nos dias a blege o ven. Ja. Ja, pa zer da gozeal ba haskolju var a bosun. Ja, Arvugale igual do stu arrive
a boas energias a blik of in. Belma, Den neem ze zo bar. E ze zizum louzeier diga da medicine, ja, hag e ze zizum koze a lié. ja, bon, belma, kemer ma kreeg een ouriarien. Me, trebuie alleen, ga rekwa, toen amma qua ga vivale qua. Me kemer een ouriarien, ave bandenage wa, vida, aviso, partia de vida isteves, members arrive members bij restaurant pem khoai ha David Dugato heeft een bande a rond taul tenga vea ha a peta bote ban café dan is café alleen que de faire bien genta ban je suine mais prendeme quel agarrar la jugar hindi qua hindi no que debe deu erguer e que o que deve me erguer a gindi meschiare trebi no que deve i sortiana Ja. belma A halege a point ou chome da zada eva e peus be Juan sikur a ralier. Ja. Mont da gozial da ral rei espérance de ho. Jean Cadran no lavare din te a sua abitudine da un amma da un down dadi sinui da un a belma tu na uie partout e plegan passera Hag an da hen sikur die ma te da zel her da hude lavare da dud gozial an dud an da hen sikur da zel her. da gente tu de lavares ma queham me belma de aspetta mo near de aspetta judu de hurin la tu pes un be cantic e conta en an du lavar me en be conta cantico ja bos Ja, hag or ben he partout de kozeal da hude quoi partout da morga da a gro azaur ja ba skolachou ba ja en niveau den droia de moguelet a reyawam bemma ve lavare di me yawam a eve lo di kemen a garbotet Peguir peniket besaun ja trouwens namme so sense met daar pra jo sabe de nesa agora tu na skole no a pra jo na lavaret jale a maneriam que deve la hurragle hui dal han mer mer da strolat jam tolle mer da blesem da hurra men pe hurra ja da botret me la dit al botret a gascolearia ni segunda aí Ja, toes karion e vez emosea. A penans sikur an dun, penans la kad an dud da joujal hag lesker an eho d'ober an den no unan a fin penans... Nós que gwez de la na enden grand dram. Nan. Marte hevi se ma dit. Gwelta sale da gamara da penans reines. Hamara musa vesa bemers a bebguener tau. Agenne se gue rama sunar gue hebars be namser. Agen no dame duar. Se tu me ve e trai jour ne que pende dam duar ne vis. A brema pa ve gue de bars e hulen di arba bol. Piso de ne khoi petang. Se tu me ya de venir guerre bulu petang anen. Alleen met Bartie die daar. Ali is hem bedankt aan mijn domino van Mathilde gekregen. Ja. Zet u. Halta. Ben dat goed. Wie zich heeftwen gemeend dan roepen daar. Hè? Tot la voluta. Ja. Lesker an dud d'ober an net no un an nie. Ja. Heel erkille waren dan dud peta ober, lesker an eho d'ober an net no un an. Bremma vanga andrali. Lavare dan dud, munda gauder an medicin. Me lo da jo di bremma je, aga lavare da ni skipaglio ni, o memos che me da l'usuma, memos che me, ja me avisu, behar l'usu, an usu ket petta de sondena raugis usu, behar l'usu di anche samlasa,
Justa peguen dan zero seu en hem laka de plaça medicine. Agan drahe, als we bedien geleiden op, pepini, som in de blaas. Loders we dan la canon ring. Pitai, gude beha chome da zada Eva, pitai a brassa plijadur pus bet. Brassa plijadur pus bet. Dat toe de pis gered. Waren naisu bij barres bij nationaal ik wil een familie a bugale lauwen hang out bij school a presten onder de hanoos peguir a familie o a doe daar garantes a daar bij een kies a na brasa pisado de regout nekke den neves creadeu nekke den accident familie. Dus kijk hoors, en la din, soms de lui, avisura bestaat puisque prezeker in door. En dan ne. Goed dat la din van elkaar en besguelet na que som is aan Eva. Dan ne. Met Matthäus puisque soms la peta por la deu. Gwelle daaraan wo verstaan ganea, gwelle daaraan is ook nog geen assembles. Dat goed zo dat willen. Met dal hisoos, arvugales waren ledig, dus is om de huis hotel. Zet u Araba die wist jaar Brisel, par een divorce. Agen door waren die zo staan die. Denk los de hoede. En wij zo gelijk in. We zaten goed aan de wisses en willen de uit de jongen samen de familie. En nu hebben we zo net dat pis voor la deu. Maar dan gaan we naar Spartia, Araba Michel Brisel. Zo zit het pas buale. Ja.